Een dikke 20 auto's kunnen in kwatten terjochten op een nieuwe tijdelijke carpool langs de Boppenwei bij de Westerheen. Op dit moment, de al jaren eigenlijk, staan de auto's bij Sanjes op het hiem parkeerd. Die had er een groot parkeerplak. Maar ja, dit is eigenlijk een luxe probleem. Want met Sanjes gaat het wel zo aldermachtig goed dat die nog zijn had, ja, maar die plakken die hebben we zelf nodig. We dit 10 tot 20 auto's altijd parkeerd staan van de carpoolers. Ja, dan moet toch echt onze gasten staan. Dus gemeente, alsjeblieft, zie je naar een nieuwe oplossing. Dus nou hebben we een nieuwe definitieve oplossing. Maar die mobiliteitshub ligt nog even op een wachtje. Daarom komt er een tijdelijke carpoolplak aan de kant van de Westerheen. Die definitieve hub komt juist langs de centrale as te liggen. Nou, en daar is voldoende ruimte voor met dit 3 hectare, dik 3 hectare, meer dan 30.000 vierkante. Nou, voor de mobiliteitshub hebben we ongeveer 4.000 vierkante nodig. En dan hoor je 24.000 vierkante groen oer. Wat is daarmee het idee? Nou, daar gaan we de komende tijd mee aan de slag van wat gaan we dan met de resterende ruimte doen. We weten dat er een dringende behoefte is in de Westerheen en omstreken om ruimte voor bedrijven. De toekomstige hub, daar kunnen bij Gelijks autobedrijven een busremise, maar ook zeker een snellaadstation te plak. De precieze invulling zal nog ontwikkeld worden. De tijdelijke carpool krijgt wel verlichting. Dat doen we met units met een solarcel, want een stroomaansluiting aanvragen, ja, dat weten we al even. Dan ben we, denk ik, 2 jaar verder. Voor de rest gewoon low profile, steeds gewoon een eenvoudige uitvoering.